of 2 daar steen gaan, of 3, dan maakt ze tikje, die 2 of die 3. Ja? 3. Je Lois zo denken, toe shit op. Oh, die voet zit in het paard. Ja, ik hou die. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Zeg eens even waar je binnen. Hallo Vrolie, is het echt heet? Ja. Het is gloeiend heet. Ik krijg dus Vrolie van Squalla halen. Hoe ben je het op Squalla? Goed. Ja? Wat haast dingen? Weet ik niet. Dat zijn zaken nou eigenlijk altijd, weet ik net. Dan krijgt al je mij maken. Boetenwater? Knutselen? Nee. Speelt je dingen? Nee. Lezen? Ja. Ja, had je van lezen? Oh, wat leuk. Lezen is zo leuk, hè? Ja. En wat heb je hem die jaren? Weet ik niet meer. Rekken je die in. Ja. Wat doe je nou met rekeningen? Wat doe je nou met rekeningen bijvoorbeeld? Wat voor sommen? We doen ook bijvoorbeeld 3 keer 6 plus 100 gedeeld door 12 of zo. Ja. Oké. Ja, rekeningen. Spelling. En we gaan taaldingen. Taal. En die Aletta Jacobs. Ja. En dan mij 1 of 2 daar steen gaan, of 3, dan maakt ze tikje, die 2 Ja, zo. of die 3. Ja? Met vingertikje en Ja, zo. dan, Oh. En dan dan maakt doet hij ze... bijvoorbeeld zo. Dan staat tante en ik hier. Ja. En dan doet hij zo. Tik, tik, wie ben ik? En dan moet Lois onder stem jaren waar het is. Oh, en dan was toen bijvoorbeeld steeds jaren? Ja. Oh, wat leuk! Oh, wat een leuk speeltje. Om De naam te leren, omdat ze in de klasses is natuurlijk. Oh, wat een leuk speeltje. Wat leuk. Nou jongens, van Joet op de planning. Het is haast z'n 4. Baby Henk, die komt net Henk te hieten. Maar de baby van tante Ilse komt haast, hè. Door het net zo lang meer. En nou hier wie betocht een 10 dagen pakket. Meisje vol u's gezin, als jaren die hun gezin. En paken bij Klaasje. We hebben 1 groot cadeau en voor de rest al je wat lietsere cadeautjes. Dus we laten hem aan eerst als je wat de cadeautjes al je binnen. En daarna gaan we ze inpakken, ja? Ja. Dus dat is de planning voor Joet. Ik zou zeggen, via net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Waar? Zaken! Mij. Zaken hè? Oh, daar is hem, hè? Zaken! Nou, Jara had er nog niks van Sjoerd, denk ik, hè? Is het een cadeautje? Als Toet er nou uitpakt, dan vertel ik van waar en van wat. Wat denk je? Ik denk dat het snoepjes zijn. Var? Famke. Nee. Om te hebben. Ja. Waarom het hebben? Een mooi jermandjes kistmeidje. Daarvan. Ik denk... Var? Famke. Jup. Oeh, en wat zit ik hier? Een schuif. En kijkboek. Van waar zou die wezen? Famke. Ik denk van Baby Henk. Ja, van Baby Henk. Sure. Zo, is jouw stenoloos. Ik kan dit even een beetje. Dat is maar een shit. Wat ben dat? Wat ben dat? Ja, broerband. Van Famke. Een nachtlampje. Ik van Famke. Ja, dat is nog een. Kan ik hier over die van me heen? Van me Ivan. Maak je? Weer maar even los. Een woordspel. Van Famke. Speeltje. Een soort van puzzelachtig iets. Voor Baby Henk. Baby Henk. Ja. Dat zul je eerst nog van het kind. Nee, dat moet jij hem leren, Lois. Ik kan doen een Famke Baby Henk wil leren. En van Famke denk ik. Ja. Schreeuwen leren. Eerst leren spellen. En dan deze. En als grootste cadeau. Wat zou erin zitten? Ik ga geen idee. Meisje hem liepen maar, ja? Ja? Ja, van mij kan die shirt, maar ze erin niet pakken. Die zit, is weer Farrie in de lopen steeds maar. Even die aan de kant. Oeh, maar ze zijn naar de wc. Even wachten. Loos moet eerst naar de wc. A few moments later. Het hoofdcadeau. Van waar je die van jullie niet gaf? Nee. Ik denk van Baby Henk. Zit er spannend. Oh, die kan, zo deze dozen kunnen we omheen waaien. Oh nee. Ja. Dit is Van hoe een seintje. Ja. Oeh, wat zit erin zitten, Lois? Spannend.
3. Ja, Lois, wat denk ik toe? Shit op. Een draagzaak. Dat is zo'n dingetje met die babytje in zit, Lois. Maar dan in een lichte kleur. Oh, wat mooi. Mooi, hè? Een mooie kleur. Ja, die moet tante Ilse heel graag gaan. Dus dat hier was hoofd. Ja, dit is de kleur. En die had ze nog net. Nee. Leuk, toch? Ja. Dus jongens, dat zijn uw cadeautjes. Maar er is nog één extra cadeautje. Die stuur je 80 jaar. Oeh, ja. Oeh, iets van ome Tjibbe en tante Ilse. Nog iets. Een saunabon. Van Ilse en Tjibbe, die vinden het beide heerlijk. Van mij dat die het een keer dat ze er nog in had, ze te keer even naar de sauna. En dan wil ik wel even oppassen, vind ik net slim. Toch? Passen we wel even op, ja? Dan ken je wat baby Henk. Nou, wij zullen even onder het inpakken. Nou jongens, ik ga hier al je soorten pakpapier. Dus ziek je maar in uit die je hem leuk vindt. En welk cadeautje wil je hem inpakken? Welke ik inpakken wil is die. Ja? En dan mij zo voor het koelen. Ja, ben ik cool. ben al heel Als je dus aan de binnenkant had ik nog. Dus kan ik nog 2 kanten op doen. Ik ben net op tussen dat ik had ik eerlijk ben, dat weet ik net. Dit is er net van me. Ik wil deze misschien, alleen dan wil ik wel weten dat het binnenkant. Nou, zeg eens even. En welk pakpapier vies toe mooi, Lois? Deze. Maar de stipjes? Ja. En welk cadeautje was toe inpakken? Welke vies toe leuk? Ik wil die. Welke moest toe zaken? Ik wil die. Oh, die moest zaken. Maar stoor in een oornetje. Ik zie een cadeautje van Famke dan. Dit zijn maar die Jermantjes. Ja. Ja? Zie je die er? Dan wie dat. En Jara pakt die? Ja. Top. Welke haster? Oeh, mijn glitters. Ja. En deze. Ja. Even kijken niet goed. Kijk er weer zaken. Zie je hoe dat het je, Jara? Mooi. Wil jij niet? Zaken zie je er dan? Goed zo, jongen. Maar ze even sterker dan. Hoe gaat het je? Oh shit, super Lois. Ik ben lekker. Oh jongen, ik had zwet op gebit van het ene pakket naar het andere pakket. Maar ik doe die. Shit, maar is dit zo wel in maand van? Snoep. Best. Zeker. Oh jongens, maar zie hoe gezellig had dit eruit shirt, hé. Lijkt wel Sinterklaas cadeau. Ja. Nou, je weet er al maar het boekje zo niet aan, hè? Nou ja, papa. Ja, dit papier. Ja. Doe weer de blauwe kant van, hé. Ik heb baby Henk. Ja. Deze. Ja, vind ik mooi. Het is misschien net zo dingen halen. Doe hast in beige, dat had mijn schoen. Let me eens even zien. Heel veel teken. Oh, super jongen. En het is goed. Helemaal goed, lees er maar Kijk, in. het laatste dingetje nog weer erin. Ja, we hadden nog het briefje. De laatste tapejes bij we takken. Nou, wat, Ik ga dit is wel bij- mooi dat je hier me helpen, jongens. Deze is mooi van baby Henk. Toch? Oké, doen we die echt nog. Zo? Zo, ja. Nou, tada! Ik heb wel mijn Er stond erin. Nou, lees hem er in de maand. Dan ben we klaar. 10 cadeautjes. Zal ik jullie nog even een kaartje wijzen, maar dat doe ik jullie wel even. We gaan eerst zwemmen. Ben je klaar voor Sjaki? Wij komen toe bij. Vliegend. Ja, ik zeg het. Wie komen er dan, hè? Oké. Zijn we zo klaar, Lois? Ja, we zwemmen. Nou jongens, we gaan eens even omkleiden in de bikini. Nou, meestal ben ik van Letty bij maar even zwemmen. Maar ik wil zelf ook wel even een alcohol hier. Ildo is inmiddels ook wekker, dus die kan ik mooi met mij zwemmen. Dansen. Allemachtig, het zwembad lijkt vol met ban. Hatsé. Lekker? Lekker. Ik vind het ook wel lekker. Wie wil wat fris, maar de jongens hebben me even een kap kom. Die dachten, dat vindt Mem vast leuk. Nou, ik voel het heerlijk. Nee, dit is lekker. Oh, je hebt er een in het chillbad. En die warmer? Oh ja, dat is volle warm. Ah, ik ga wel even fris. Ik ga nog even een doek nemen. Oh, kapje onder. Was er dat zo, hè? Wat stoer. Ik van de heegste. Was er dat nog? 3, 2, 1. Oh, wat ben je stoer, Cees. Wow. Ja, nou doen we. Goed, voorzichtig. Ja, rustig maar. Lois zit er meer. Nou. Rustig draaien, goed beet houden. Oh, die voet zit in het paard. Ja, ik hou die. Nee, maar die op te steken. De voetjes zitten wat in het paard, hè? Nou, nog een keer, de gaat ze. En go. Net zwemmen. Oké. 3, 2, 1, go. Oh, dat is gewoon een voorzichtige insta. Oeh. Tada! Bootje varen, bootje. Was het alleen nog mijn zaken, Biddy? Nee. Alleen nog? Ja, even alleen nog. Maar is toe aan.
Nou, dat zinkst voort als een baksteen. De wien en hegen wegen, wij winnen net bij no nee. En als de piraten komen, dan verstapje wij ons buurt. Wij hadden ze in de gaten, nou heel lekker het sluiput. Nee, dat Net, dat was er net, zakken. Alleen een memmy. Dit is wel een mooie draai. Hey, maar we snelle draaien aan met de kleervaart. Daar gaan we. Dat is wel even lekker verkoelen. De man met nog een aan het baljen. Natuurlijk, hoe zoet ik hoor. Ja, mooi licht simmervoetbaltje voor met de blinde voetjes. Nou jong, wauw. Ja, BM goal. En de liedse vrouwje, die binnen hier aan het jumpen. Du bent Batman, Hilda, en du bent Minnie Mouse. Oh, je wil je lekker chillen? Zal ik even wat lekkers van hem pakken? Ja. En wat drinken? En je kent een mooi picknick. Je kan hem heel mooi pikken. Ik pak even wat drinken en wat lekkers. Nou jongens, de ben van nu weer hier nog wel even. Ik zit even omklaaien, want zaken wat aan ik weer trainen. Dus alles er even in het gereel, het eten inventariëren. Maar wat heerlijk zo met je. Eerst even wat cadeautjes inpakt voor de baby van tante Ilse. Want die komt haast door net heel lang meer. Zie je een dagen pakketje in we maken. En nog even lekker zwom. En ook nog lekker in de tuin even. Hey, ik zou zeggen, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen via het net. De chillen te downloaden van die tablet of telefoon. En mijn chatslag. Hoi hoi.